groeten aan... Ik wil de groeten doen aan mijn vrienden en familie. Ik doe de groeten van papa en mama. Ik ben Martijn en ik doe de groeten van Banana. De timmerman. Ik ben Jem en ik doe de groeten aan mijn moeder en aan mijn vader. En ik doe de groetjes aan opa en oma. Kerstman. Sinterklaas. Ik ben Jeroen en ik zit in Legowold. Ik doe de groeten aan opa en oma. En ik doe de groetjes aan opa en oma. Ik wil Kassen uitvinden van groeten van Jacqueline. Hallo, ik ben Chef en ik wil graag de groeten doen aan mijn opa, omdat hij zo'n hele toffe vent is. Hallo, ik ben Sam en ik doe de groeten van papa en mama. Ik doe de groeten aan mijn vrienden en aan mijn klasgenoten en aan mijn ouders dus. Ik ben Anne en ik doe de groeten aan al mijn vrienden en vriendinnen. Ten slotte, wie?